kracht van deze index die we aan het samenstellen zijn, dat is dat je door meten is weten eigenlijk de progressie van de hele economische agenda kunt blijven monitoren. Het zou mooi zijn om aan toe te voegen dat je ook de perceptie van de economie in plaats van alleen statistiek vastlegt. En dat zou bijvoorbeeld kunnen door een leidsmandje met ondernemers en bedrijven die heel gedifferentieerd hierin stopt, die echt symbool staan voor deze regio, dat je die ook monitort. Dan krijg je aan de ene kant statistiek, aan de andere kant perceptie van de economie, hoe het zich in de praktijk voordoet. Volgens mij is deze index vooral van belang omdat het voor het eerst is dat we echt als regio samen aan het werk zijn aan één verhaal. En dat vind ik enorme winst. En ik denk ook dat we een heel goed verhaal hebben als regio. Dat we in het verleden heel erg op kleine niveaus langs elkaar hebben zitten werken. En ik hoop heel erg dat nu we één verhaal hebben, dat we op meerdere gebieden als regio veel meer kunnen samenwerken. Ik ben zelf van Cultuurfonds Leiden. Ook op het gebied van de cultuur zouden we veel meer samenwerking willen tussen Leiden en alle omliggende gemeenten. Dus ik denk dat dit een hele mooie eerste stap is, een mooie aanleiding om ook in het kielzog van dit verhaal veel meer met elkaar te gaan samenwerken op meer punten dan alleen de economische agenda. Dat is belangrijk omdat steden in een moordende concurrentie met elkaar zijn om bezoekers, om jong talent. Dat is zowel landelijk als internationaal. Dus Leiden moet er echt heel hard aan trekken om zichzelf goed te promoten. En die index zie ik eigenlijk als een onderdeel van Leiden-promotie. Dat is hard nodig. Dat heeft de stad vroeger veel te weinig gedaan, gezien wat de stad altijd te bieden had. Vaak verwaarloosd, maar we zien nu dat de stad heel erg snel goed opgeknapt wordt. En nu kunnen we daar echt mee naar buiten stralen. En daar is dit een onderdeel van. Dat zijn de wat hardere gegevens waarmee je dus eigenlijk je uitstraling kunt onderbouwen. Ik denk dat vervolgens, nadat we die index hebben, nadat we weten waar we over praten, regio-marketing heel belangrijk is. Dat we het verhaal over de stad en de regio dan scherper kunnen vertellen. Aan de hand van de cijfers ook die ons helpen. We hebben nu heel veel verhalen over de stad. Hè, de oude stad, Leiden, Leidens ontzet, de universiteit. Het verhaal over het Bioscience Park dat in Leiden zo belangrijk is. Het verhaal over Leiden als een Hollandse stad met een springplank naar de kust en de Bollestreek en het weidelandschap en het groen Hartnoem. Kortom, we hebben te veel verhalen. En aan de hand van de cijfers kunnen we ook onderbouwen om te kiezen voor één goed stad- en regioverhaal.